en in goede rapport van mij af. Wat is dat hier? Goedemorgen, Hof. En waar sliep dan? Want we het net eerst even een relatie ja. Germ heeft dan net verteld dat ik hier mocht verstippen hier. Waar levert je de drank? Geen idee. Je woont op Beetsa? Dan moest je me helpen. Help? Ze zit ook achter mij aan. Waar? Leveranciers. Waar ben je leveranciers? Remco en ik, wij waren partners. We leefden naar cafés. Leveranciers? Leveranciers waren niet anderen. Remco had contact met ze. Ik ken ze niet eens. Remco wil voor hemzelf beginnen. Ook in het andere. Daar is achterkomen, denk ik. En dat mocht net. Niet van die lui. Zeker niet dat je een ton betalen moet. Dan moest je me helpen. Hoe kan ik die helpen? Je moest Kasman vinden. Dat is een maat van Remco. Die kan mij helpen met dat geld. Waar is Kasman? Waar kan ik die vinden? Je bent toch journalist? We kunnen toch dingen uitzoeken? Ja, dan zie ik het hetzelfde doen. Het is veel te gevaarlijk, man. Als ze erachter komen dat ik met Kasman praten heb, dan gaan we er beide aan. En die andere dingen die het Remco doen, wat hier dan? Als je ook Kasman voor mij zoekt, vertel ik je dat. Hoe is het eigenlijk? Zeg maar Karel. Karel. Door Mieman Berenburg. Mijn boeging voor de kaslijn. Of is deze van Beets? Hoe bedoelt? Beets is toch een van jouw leveranciers? Hoezo? Is het van de belasting? Nee, wij zijn net bang. Een journalist. Schierig dus. Professionele belangstelling. Waarom was dat witte? Omdat Beets vermoord is. Ken ik net. Oh, ik meen dat hij een drank levert. Waar had hij dat wies maken? Nou, ik zei hem laatst die er doorgaan mee. Ik stek haar vol drank. Is Karel, hè? Beetje de leren. Karel wie meer de vrachtrijder. Waarom doe je nou zo geheimzinnig? Meestal verkeerd je drank, meestal keer je drank. Jo, ik is dan niks mis mee. Je wilt concurrentiegevoelige informatie. Ah man, hou er op met die flauwekul. Moest nog een Berenburg. Hier van het huis. Ik is toch een zekere Kasman. Komt het nog morgen in de kranten, dat van die drank? Een journalist houdt nooit zijn bronnenprijs. Ja, het is natuurlijk een ja. Beets hier een adviesbureautje van het MKB. Ja. Maar uit de belastingpapieren blijkt dat het net zo geweldig omzet hier. Toch slimmer dan luxe. Maar hier toch een vergoeding voor serieus, hè? Ja, maar zo, dat werkt niet alleen dat een 1500 in de mannen. Ja. Ik denk dat het net genoeg is van hoe het leven met zijn dikke auto. Nerfskip?
Ik zal eens met je man praten. Als zei ik zicht hij op zijn geldzaak. Nee, dat hakkel niet. Ze weet nergens van. Oké. Maar dan had die interviews met die Bolly, had die nog wat opleveren? Och ja, mijn auto is naar de garage. Ben ik een keer maar de fiets, begint het zat te regenen. Hast u misschien een paraplu voor mij? Moest net even wat drinken? Nee, ik ben nogal hastig. Mijn jongens zitten mij te wachten. Ah. We moeten nog eten. Ik heb geen paraplu, hoor, Rijnpak. Zit in de fietstas. Oké. Bracht een skimmerkwampje draaien wetter. Nee, ik ga skiën maken. Als je de fietstas stoppen. Mooie luxe moppen. Ja, Hoi. voorzichtig, hè. Hallo? Ja, goeie. Praat ik met mevrouw Kasman? Maar waar praat ik? Je praat met Sjer Bak van Leeuw de Kranten. Ik zie je Frederik Kasman. Ga je er net? Oh, weet je ook uit mijn berichten ken? Ik weet het net. Ik ga al een paar dagen niet van hem jet. Maar jij bent mevrouw Kasman. Misschien is hij wel onderdoekt. Waar zou hij onderdoeken maken? Dat kan ik net zeggen. Wacht even, ik wil ook wel even bij jou komen, dan kunnen we er even rest. Nee, net van. Het is me te gevaarlijk. Ik hing je nou op. Ho, wacht even. Als er weer opdoekt, kun je me dan een seintje? Ja, misschien kan ik helpen. Ik weet het net. Laat het de kranten zijn, joh. Ja. Ik ben wel leidje. Wie de oude kranten ben ik op bedoelen. Laten ze die oude bak de moord op Remco Beets onderzien. Mis die, dat is toch Jan Tienhouwer. Dat neukt mij niet, ja, zolang de Ruus me net voor de voeten rent. Een beste vent, maar hij werd domineerd van criminaliteit. Hé, maar ze zeggen Sjen, dit is wel een hele mooie duidelijke. Spieter dat ze die match vinden. Daarom altijd op Tjerk halen. Professionele belangstelling. Ja, professioneel belangstelling. Ik heb het met het dood. Ik ben drager bij de laatste eer. Ik vind het belangrijk dat een begrafenis zo netjes en zorgvuldig mogelijk verloopt. Ik zie je Kasman, maar ik ga hem net te pakken krijgen. Hem je belt. Gewoon, zakelijk. Zo? Leveranciers. Hoe is geld? Morgen wat afleveren ik in op 69. 69. Een club. Renko en ik leveren daar op dinsdag en zaterdag. Hoe is het een illegale club? Ik vertrouw het niet. Ik heb een goed gevoel. Handel is handel. Een beetje illegale drank leveren oké, maar wat daar gebeurt wil ik niks mee te maken hebben. En het Remco Beest er wat mee te maken. Ik ben er een keer met hem geweest. Saar, daar ben je ook weer. Ja, wist. En elkaar al het mooiste jullie zin. Ah, Karel. Mooi dat je nou er bent. Kies nou bij Elena zitten, dan komt Eleonora ook zo. Oké? En over een half uur, hè, komen de nieuwe klanten. Dan moet ze daar voortwerken. Ja, begrepen. Ja. Ga je, Remco. Hey,
You again. This is Karel. I just can't get enough of you. Ze praten Engels. Ze dachten dat ik het niet verstond. Ik heb 3 jaar in Engeland gewoond. But you don't pay. Gariubas. Gariubas. I know the boss. Ik kom eens bij je. Boss, do I know him? Yes, you know him. But you don't know who it is. And that's better. Safer. Can you ask Boss when I can go home? Why do you want to go home? I want to finish my study. Oh, why does a girl like you need to study? As long as I want you. You stay. Wist je wat de baas is? Nee, en het was maar beter ook, zei Remco. Waar is die club nu aan 60? Gaat dan nog achter die kastman aan? Voor het geval ze toch geld willen? Als Tommy zei wat nu aan 60 is. Troelstra weg. Hij is het niet van mij. Ja, hoi, mijn Sher Bak. De naaizoer Remco Beets. Onbelangrijke zaken wel. Ja, dat idee ik al. Ja. Verder, nou wat? Skeer maakt me af. En is er een laasje met mij de moord, denk je? Ik herken ze daar gewoon voortgooid haar en omdat ze opwien, versleten. Oké. Mooi, dank je. Feels het even goed? Nee, dat is heel fit. Ik ga even de boek. Ik denk dat Hilde door een aanrekening is. Maar er bent ook geen sporen van drugshandel of zo wat. Nee, maar zijn uitbrande auto, wie is wel op een organisatie? Een organisatie, jongen. Organiseren misdaden, dat hebben we hier heel dan in de wereld. Kom op! Criminaliteit genoeg, daar hebben we eens breed als van. Het kind toch ik nu toch haar onder ruzie wijzen? Nou, dat lijkt het me helemaal niet logisch. Nee, niet heel niet logisch, nee. En waarmee kan ik u van dienst zijn? Van kunde Erik dat dit nummer 69 is. Kom erin. Hallo. Oh, School? school. Ik ben Sophie Claire. Leuk dat je er bent. En do bist? Ze is maar Sher. Sjerp. Mooie namen. Vindt ze ook zijn naffelijk. Ja, om na zo'n lange zwieren dij te bekomen met zo'n glasje. Ja. Ik kwam eigenlijk van Helena. Helena. Ja. Take a seat. Make yourself comfortable. Thank you. Nice vest. Yes.
Ja, dat is handmade. It's important man looks good after himself. Ja. Yeah, I like quality. Quality of shoes, of clothes, women, of life. I can see you must have fascinating life. You're an interesting man. You don't look you're from around. But you're not from here as well, are you? I'm from Serbia. Serbia, okay. How did you get here? With friends. I was a model. A model? Shall we take Bas first? Remco Bates was always talking about you. But he's dead. What do you know about him? He's a friend of mine. You are from police, aren't you? No. He's just a friend of mine. Did Bas send you? Who's the boss? Why do you want to know? I'm just curious. Okay, all right. I'm a journalist, you know. A journalist? The boss will not be amused. Yeah, yes, but I'm just making a story about Remco Bates. No, that's dangerous. But who is the boss? I don't know. Is Remco Bates the boss? No. Is Remco Bates owning the club? Zocht nu dus vaak je daarna een week en al het wel is. Hoe veel bestond me die verhalen beet? Het is de reden dat ik toch. De mensen waar ik met praat, die misskrukken. Maar kom maar hoor. Het zou wel heel fijn wezen als je nog een blauw kerst om de dingen te maken. Als nou de contact. Ik ga even naar de boorman. Ik in mij. Kasman, eigenaar van het pand 60, is verdwenen en heeft zijn vrouw erom doen. Waar ben je bang voor dan? Het lijkt op een soort maffia-achtige organisatie. Ben je zelfs niet bang? Ben je net hier om de politie in te schakelen? Nee, ik ben bang dat er dan andere media mee onderhalen gaan. Ik wil eerst nog een keer met mevrouw Kasman praten. Is de garden wie is er nou? Veldstra. Ik heb direct overleg met de driehoek. En hoe staat het met het onderzoek? Zit er nog een beetje schot in die zaak? We zitten volop in het sporenonderzoek. Er zijn wel overeenkomsten, maar we missen toch nog wel heel veel. De sleutels van die Jaguar bijvoorbeeld, die hebben we nog steeds niet. Bak. Maar Kasman? Ah, mooi dat je belt, Kasman. Ja, ik ben je tijdelijk op een oude plak. Je bent goed op register met het wannetten van Remco Bates, heb ik begrepen. Ja, ik maak je een achtergrondverhaal over de moord. En ik zou graag met jou praten willen. Ja, dat is een heleboel dat ik net weet. Kan je nog snel komen? Mooi plakje. Ja, hier voelt me nou redelijk veilig. Die rest is die van hier. Bakje? Zat ik al over de telefoon zei, ik ben door mij een achtergrondverhaal over de moord op Remco Bates.
En neffens Karel, wie niet op bevrienden met Remco Beets. Nou, bevrienden we in zakenrelaties. Ik ken hem nog van lang niet. Wat voor zaak? Ik zit in de onreppelijk woord. En hij hier dus wat relaties die graag wat hier wonen. Nou ja, dan wist wel onreppelijk wat is de rest van het heen. Dus de betelt die blauw aan rente. Best kloten. Verkeer smiet niks meer op. En omdat het zo vol leeg staat, ben er hier en ik nog nooit zo meer geweest. Ik heb nog een prachtig, gigantisch herenhuis aan de Troelsterwaai. Poer geschikt voor een notariskantoor, of zoek ze wat. Ja. Nou, notariskantoren had ik net zo druk mee, hè? Zullen we er net een club in kennen? Weer wat voor club? Ik ga kunde aan het jongens in Ljouwert die willen een exclusieve club beginnen willen. Liedskalig, maar wel topsegment, wist wel. Kunnen mooie heren smeden. Dus dat lijkt mij een prima bestemming voor het pand. Maar heb je nou enig idee wat voor club dat in dat pand kwam? Nee, maar Remco bracht het zo mooi. Ik wil alle vergunningen zo naar regelen worden. Ik hoef er nergens aan in te zetten. Het enige wat ik wel moet hier vangen. En ga je met de heren praat? Nee, als je dat in, dan krijg je het probleem. Zij hebben de boel verbouwd, maar een ploegje Bulgaren. Zonder dat er een hiercontract op de post kwam. Alles hier via Remco. Hij betelde hier, contant. Vonden we dat net raar? Ja, vanzelf wel. Maar ja, Remco zou dat de investeerders boedelanders wingen, die ja, bij het begin van zijn project altijd wat krab bij kas zitten. Als de zaak een keer rond, zo alles via de officiële weg in. Maar Gio's? Ja, ik ben een skofkoe spant geweest. En nou, dan heb je wel wat oors aan de kop. Zo'n 3 maanden ben ik van het werk. En toen kwam ik erachter wat ze dan ook eigenlijk uitgeven. En die Remco Beets? Wie dat nou de baas? Nou ja, hij roemde wel om als een stoter gewonnen, maar nevens mij regelen er alleen naar de drank. B. Levering van drank is niks op aan te merken. Schoon. Ben jij wel veel in club, hè? Baas niet blij. Dus Beet, voor jouw gezondheid beter. We bemoeien ons met eigen zaken. Een paar dagen later vond ik uit dat net alleen die club illegaal weer, en dat die vrouwen direct sinds zijn werken. Hoe bedoel je? Nou, ik ben al vrouwen Famkes uit het voormalige Ooitblok, Balkan. Alle keer maar een hele opleiding. Vrouwenshandel? Ja. Ik heb door fortje Remco zijn dat ik daar dus niet meer te krijgen heb. En dat ze wat mij betreft die club maar keerpje moesten, maar was eruit. Ja. Hij zei dat ik nergens door in hoefde te zitten. De organisatie hier alles perfect regelen. De politie zou hem daar net zien zitten. Daar hier de guttebaas heest persoonlijk zelfs zwaar. En hoe reageerden ze op dat dreigement? Nou, dan geef je het je na een lien. En nooit de deer. Het is mijn schuld dat het de is. En ben ik de volgende. Wat wist u van die organisatie? Grut. Internationaal ben ik wist van. De moord op Remco Beets is het werk van een hiermoordenaar. Hij is maar grauw geweld vermoorden. Nou, als die heel op de hals hellen kasmen, is het net beter om de politie te bellen? Ja, dat is geen optie. Die zitten er ik bij in. Misschien wel in een leerling. Ja, ik ben net vies van een handeltje, maar vrouwenshandel daar wil ik meer maar te krijgen hebben. Zoek hier in de bak en daar wil ik wel bij helpen. Nou ja, Karel, die moet even met die praten. En we geld dienen om de schulden van Beets te betalen. Ik denk dat geld ik nou kwijt. Ik vind die was wel een bijzonder mens. Deergraver en illegale drank, dat vind ik een bijzondere combinatie. Journalistiek. Ik wil het artikel nog in de krant hangen. Kan je het opkeren?
Ik ben bedriegen. Wie heeft wethouder Jensma van? Basisregel in de journalistiek, en dat weet hij ook krijgelijk goed als ik. De journalist die al zijn bronnen net prijs. Wat weet Bak wat wie net weten?